Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Gouverneur van Curaçao, Lucille George Wout, heeft gisteren in haar nieuwjaarstoespraak gezegd dat er voor het eerst in 15 jaar sprake is van een migratieoverschot. Dit betekent dat er vorig jaar voor het eerst in lange tijd meer mensen vertrokken dan dat zich mensen vestigden op Curaçao. Volgens haar is dit tekenend voor de situatie waarin Curaçao verkeert. Ze stelde verder dat de huidige financieel-economische situatie iedereen op Curaçao raakt. Het verlies van koopkracht of erger, het verlies van een inkomen drukt als een zware last op de schouders van de individuele burgers of familie die het betreft, maar ook op onze hele bevolking, aldus de gouverneur. In de nacht van woensdag op donderdag zijn bij Santa Barbara 6 ongedocumenteerde Venezolanen aangehouden. Daarbij was ook een Curaçaose man die wordt verdacht van mensensmokkel. De Venezolanen, betreffende 5 vrouwen en 1 man, waren met een vaartuig van het type Yola bij Fuik aan land gekomen. Volgens de kustwacht Caribisch gebied zou de Curaçaose man klaar hebben gestaan om de opvarenden van de Yola op te pikken en te vervoeren. De Extra meldt vandaag dat er nog steeds veel bedrijven op Curaçao zijn die illegale potentiepillen verkopen, de zogenaamde Viagra. Al geruime tijd is het multidisciplinaire team samen met MEO bezig om in toko's, minimarkets, restauranten en dergelijke illegale pillen in beslag te nemen, maar toch blijken er elke keer weer verkopers te zijn. Gisteren werd er in de buurt van Westpunt een zaak gesloten waarbij illegale pillen tegen impotentie werden verkocht en tegelijkertijd ook illegale nummerverkoop plaatsvond. Parlementariër Jacinta Constantia moet er rekening mee houden dat ze in de eerste helft van dit jaar naar de gevangenis zal moeten. Dat meldt de Extra vandaag. Zoals bekend werd Constantia in augustus 2018 veroordeeld tot 20 maanden gevangenisstraf en mag ze 5 jaar lang de functie van parlementariër niet uitoefenen. Constantia is in hoger beroep gegaan tegen de straf. Ze is volgens de rechter verantwoordelijk voor de fraude bij vermeende aanschaf van 40.000 mondkapjes. Daarvoor heeft de overheid 365.000 gulden betaald, maar is er nooit iets geleverd. Volgens parlementariër Giselle McWilliam van de MAN moet er dit jaar een begin worden gemaakt met het afschaffen van plastic foambakken, waar vaak uit wordt gegeten, en ook die plastic zakjes die bij minimarkets worden gegeven en die vaak maar 1 keer worden gebruikt. Volgens haar moet in 2020 een algeheel verbod worden ingesteld en moet 2019 worden gebruikt als een overgangsperiode. Onder meer om winkeliers de ruimte te geven om de spullen die ze nog in huis hebben daadwerkelijk te kunnen verkopen. Volgens McWilliam moet Curaçao het voorbeeld volgen van onder meer Bonaire en Aruba die ook in 2020 een drastische verbod van plastic op hun eilanden willen invoeren. Door de komst van de tropische storm Pabuk zijn tienduizenden toeristen op de vlucht geslagen op verschillende eilanden in de golf van Thailand. Er wordt verwacht dat de storm zware regenval, harde wind en golven van minstens 5 meter zal veroorzaken. Dat hebben de lokale autoriteiten bekendgemaakt. De kans is groot dat Pabuk zich ontwikkelt tot een tyfoon, zo stellen meteorologen. Het is moeilijk om de ernst van de storm te voorspellen. De mensen moeten zich daarom houden aan de aanbevelingen van de autoriteiten. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer. Vida. Tayeng di pregunta y yeng di reto. Nos turque crece. Nos turque un millón mañana. Vida también tayeng de oportunidad. Nossa actitud y nos acciones de hoy that determinamos vida de mañana. Bang duna, turdia e millo con cada uno de nos, ting de nos mes. Bang optimista, bang comprometer, bang determinar. Passó, dedicación, coraje y perseverancia te da una esperanza y te trae camino para éxito. 1 millón mañana te comienza a we. 1 millón mañana te comienza a bo.
Gerencia de Refinería Isla te desea pueblo de Corzão y tu trabajador de Refinería Isla en particular, feliz día Nandi fiesta y un próspero 2019. Refinería Isla, con corazón a comunidad.